Allereerst super fijn dat jullie in grote getale gekomen zijn. We hadden het gisterenmiddag eigenlijk niet meer verwacht, maar door creatieve breinen bij de Wielerwalers is het gelukkig toch doorgegaan. En ook met een volle zaal, dus dat waarderen we enorm. En dat is punt 1. Alaaf. We hopen dat het niet alleen maar blijft bij de krentenwassen. Daar verheugt Michael zich wel heel erg op, de vriend van Jolien. Dat was zijn favoriete agendapunt bij de Wielerwalers, de krentenwassen. Het schijnt ook een serieuze bezigheid te zijn voor de oliebollen, voor de goede oliebollen. En nu gaan we officieel beginnen. Ik, Prins Niels uit het Muppetnest, geboren op 8 september 1986, zoon van Wim en Carolien van Schaik, trotse vader van Finn en Bobby en getrouwd met Sophie, proclameer het volgende. Ik voel me vereerd om door de Prinsencommissie uitgekozen te zijn om hier als Prins Niels uit het Muppetnest te mogen staan. Maar hoop wel dat jullie beseffen dat het nu met de rust is gedaan. Ja. Wel opletten daarachterin, hè? Nadat mijn voorganger JP zijn steek verliest na 2 jaar, staan wij tijdens de 3 dolle dagen voor jullie klaar. Mijn schoonvader Harley Henk en opa Piet de Westfries gingen mij al voor in de Prinsengalerij. Nu sta ik hier trots met Jolien en Yvette aan mijn zij. In de jeugd begonnen bij de jojo en al 24 jaar Muppet en Hart en Nieren. Ik kijk er naar uit om als kikkerprins carnaval te vieren. In de Beatrixhallen haal ik ook nog wel eens een vette hap. Ja, Henk, je weet het. En de biertjes zijn ook lekker vers van de tap. Voor een goed speciaal biertje kunnen jullie ons wakker maken, want dat vinden we lekker. Maar deze carnaval zetten we zelfs voor een glas Veltins te wekken. Als trotse vader van mijn 2 zoons, Finn en Bobby, ga ik door het leven. En ik weet zeker dat ze tijdens de kindermiddag de vloer laten beven. Getrouwd met mijn jeugdliefde Sophie woon ik samen op de Nieuwe Dijk, waar ik van onze achtertuin op Neulenhout uitkijk. Ik heb een bedrijf in de textielhandel, maar de komende carnaval ga ik in het Prinsenpak aan de wandel. Geel en zwart zijn mijn favoriete kleuren. En mijn hoofdnamen zijn allebei voor nek. Dus aan rivaliteit deze carnaval geen gebrek. Tot slot wensen wij jullie heel veel plezier. Proost met lekker drinken en eten. In het Wielerwalersnest wordt het een carnaval om nooit te vergeten. Walter? Oh, ons motto. Die stond er nog onder, maar ik denk ja. Dat is wel duidelijk na het laatste nummer. Deze carnaval gaan wij non-stop vol erop.